Door de Wien live. Willem de Vries. Bij een editie in het rand van de Prinsentuinconcerten in Ljouwert. Op 22 juni stenen in de muziekkoepel de boodschappers van het algemene nut. Looking for Cash, Jack Bottleneck en Johan Keus, Downbeat Maestro's, de Fjouwer Troubadours en Diff. Gasthoud Willem. Nee, dat is helemaal vrees. No Snij. Van 12 tot Jouw Prinsentuin, Ljouwert.